belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Minister van Gezondheid Sita Jezus Liitu heeft gisteren tegen de Extra gezegd dat ze hoopt dat de vaccins tegen corona eind van de week aankomen. De vaccins worden vanuit Nederland opgestuurd. Volgens de minister zijn alle voorbereidingen getroffen en is Curaçao klaar om het vaccinatietraject te beginnen. In eerste instantie was alles erop gericht om het vaccinprogramma op 15 februari te laten beginnen, maar dat wordt niet gehaald. Zoals bekend wordt op Curaçao eerst de groep mensen boven de 60 jaar gevaccineerd en verder al het zorgpersoneel. Het is niet zeker of er voor die twee groepen bij de eerste lading al voldoende vaccins binnenkomen. De helikopter van de kustwacht is dit weekend een man en vrouw te hulp geschoten die tijdens het wandelen in de buurt van Jantiel werden aangevallen door een zwerm bijen. De man kreeg een zware allergische reactie door de bijensteken en moest met spoed naar het Curaçao Medical Center worden vervoerd. De brandweer was snel ter plekke, maar kon de man niet bereiken. Daarom is rond 9 uur 's ochtends de kustwacht ingeschakeld. De helikopter heeft de man aan boord gehesen en heeft hem overgebracht naar kustwachtsteunpunt Hato. Daar is hij in stabiele toestand afgegeven aan het wachtende ambulancepersoneel. De twee waren aan het wandelen bij Papagayo in een gebied dat bekend staat als Doggy Beach Strand. Ora bocabi trem automaticamente bota em hobby hammer. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre isso feito. É tem hobby fibra. É tá do nabo energia beco ba perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para bo healthy lifestyle. Sinds de huidige coronacrisis is er weer een forse toename van luchtvrachtverkeer op Hato. Dat heeft Curaçao Airport Partners gisteren bekendgemaakt. Sinds het begin van de coronacrisis is luchtvracht een steeds belangrijke rol gaan spelen. Dat komt ook omdat er steeds minder passagiers vervoerd kunnen worden. Het gaat onder meer om bloemen vanuit Colombia die via de KLM naar Europa worden vervoerd, maar ook om andere typen vracht. De PAR sluit op voorhand samenwerking met geen enkele politieke partij uit. Dat heeft leider van de PAR, Eugène Ruggenaat, gisteren gezegd bij de presentatie van het partijprogramma. Wel benadrukte de PAR dat het van groot belang is dat er ook na de verkiezingen verder wordt gewerkt met het landspakket en het orgaan voor hervorming en ontwikkeling van Curaçao. Volgens Ruggenaat is het niet mogelijk om met een partij samen te werken die het belang daarvan niet inziet. Welcome to the Greenhouse Curaçao restaurant. Here at the Greenhouse Curaçao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. In een samenwerking tussen universiteiten van Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Nederland zal er worden onderzocht wat de sociale impact is van de COVID-19-pandemie. Op die manier wil men ook een draaiboek kunnen ontwikkelen voor eventuele nieuwe rampen. De laatste tijd komt naar voren dat bij veel gewapende overvallers de daders nog relatief jong zijn. Afgelopen weekend vond er een overval plaats in de wijk Jan Boos. De politie was snel ter plaatse en ook een agent in Burger. Die schoot op de wegvluchtende jongens en daarbij werd één van hen geraakt in zijn been. Toch wisten ze weg te komen, maar uiteindelijk kon de politie ze aanhouden in een huis. De twee zijn allebei 18 jaar oud. Afgelopen weekend vond op de Andres Belloweg in de wijk Brievengat een zogenaamde hit-and-run plaats. Een man liep langs de kant van de weg toen hij werd aangereden door een passerende auto. De man raakte gewond, maar de automobilist is niet gestopt en heeft zich niet om het slachtoffer bekommerd. De man is uiteindelijk in het ziekenhuis opgenomen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.